Zij bijt niet, maar je kunt ze niet zomaar aaien. Jij bent grappig. Jij bent grappig. Papegaaien. Hoi. Is dat een echte papegaaien? Ja, dat is een echte. Kunnen jullie praten? Niet op commando. Oh. Hoi. Hoi. Hoi, lieve papegaai. Hoi. Hallo, papegaai. Hallo. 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 Hallo, papegaai. Papegaaien. Zo grijs. Kan je praten? Hallo.